MMA DNA staat hier eigenlijk weer met Hesdy. Hallo Hesdy, hoe gaat het met je? Heel goed. Dank je. Ja, zeker. Klaar voor? Ja, zeker weten. Wat weet je van je tegenstander? Wat ik weet van hem, hij is ook al wel lang in de game, zeg maar. En, hij staat rechts voor, gevaarlijke linker trap. Een sterke jongen, zware jongen. Wat verwacht je van de partij? Als je niet verwacht te winnen, dan kan je beter niet gaan. Ik bedoel, ik verwacht gewoon dat ik met de winst ga en vroegtijdig ook. Eerste ronde, tweede ronde? Ik denk tweede ronde. Nou, goed om te horen. Je gaf bij Inside Glory aan dat wanneer je dit gevecht wint, je dichter bij de titel bent. Echter gaf je eerder aan ons aan dat je niks om titels geeft. Ben je van gedachten veranderd? Nou kijk, ik ben niet wat dat betreft van gedachten veranderd. Ik wil gewoon, wat mijn doel is, gewoon om de mensen gewoon waarde te geven voor hun geld. En gewoon laten genieten van mijn wedstrijden. Maar ik ben ook achtergekomen gaandeweg dat je wel een doelstelling moet hebben, zeg maar, om gemotiveerd te blijven. En dan heb ik dat gewoon als doel genomen om gewoon gemotiveerd te blijven. Anders is het steeds partij voor partij. En het is gewoon beter als je gewoon een doelstelling hebt, dus een plan van aanpak. En dan werk je zo langzaam, stap voor stap, naar het einddoel toe. En het einddoel is dan gewoon de titel, zeg maar. Je staat op het moment 60 gerankt. Hoeveel partijen denk je nodig te hebben voordat je tegen Rico mag? Ja, mag. Ik bedoel, van ten eerste is het niet zeker als Rico de titel behoudt. Dus ik bedoel, het is niet dat ik tegen Rico mag. Ik bedoel, in principe, de ranking geef ik ook weinig om. Ik bedoel, van mensen die staan ook voor de titel te vechten die nog helemaal niet gerankt staan. En, ik ga gewoon voor de titel. En of het tegen Rico is of tegen iemand anders, maakt mij niet uit of het de volgende wedstrijd is, deze wedstrijd. Het is niet zo van dat ik tegen Rico wil of zo, of tegen Rico mag. Het is gewoon, voor die titel wil ik gewoon gaan. Als het van Rico is, dan is hij van Rico en dan ga ik hem van hem afpakken. Simpel. Wat vind je zelf van de partij van Rico tegen Silva? Wat vind ik ervan? Makkelijk, laat ik het zo zeggen, is lekker geld verdienen voor Rico, toch? Zo zie ik het wel. Ik geef hem gelijk als hij dat op die manier wil doen. Kijk, toen ik zijn leeftijd was, in die periode, toen vocht ik wel echte partijen, weet je. Ik begrijp als je een beetje in je najaren van je carrière een beetje laatste partijtjes uitkiest. Maar hij is nog in de bloei van zijn carrière. Dan vind ik wel dat je gewoon echte partijen moet knokken. En, niet van die halfbakken partijen. Ik bedoel, iedereen weet de uitslag al. En, zonder voor de sport, laat ik het daarop houden. Even kort nog, je vrouw vecht binnenkort voor Bellator. Hoe ga je haar helpen in haar trainingscamp? Nou, we gaan heel veel op de grond werken, hè, met z'n tweeën. Heel veel rollen. Nou, succes morgen. Dankjewel, man.